Ik denk dat homoleraren afschrikken en dat een slechte naam geeft aan de school. Dat leerlingen niet meer naar de school durven te komen omdat de leraren homo's zijn. En als een leraar die homoseksueel is gaat lesgeven op een school, dan kun je wel verwachten dat die persoon daar problemen mee gaat krijgen. In HAVO 4 van het Pieter Jellers Impuls in Kolm wordt praat over homo-acceptatie van leraren en leerlingen. Joert is de landelijke kom uit de kastdij. Squalleben houdt het net makkelijk als ze voor haar homoseksuele gevoelens uitkomen. Nou, bijvoorbeeld dat als een homo-jongere uit de kast komt, dat er overgeroddeld wordt, dat iemand uitgesloten wordt, dat diegene merkt dat er achter zijn rug of achter haar rug om erover gesproken wordt. Ja, dat kan van alles zijn. Het kan zelfs fysiek geweld zijn. Nevens Otjes is er nog een soort te winnen. Verleden jaar kwamen in Friesland haast 20 meldingen binnen van homodiscriminatie. Ze worden pesten in wenweken of uitscholden op squallen. Homo wordt vaak als scheldwoord gebruikt. Dat is voor de jongeren zelf is dat heel ingrijpend. En we zien ook, dat blijkt uit onderzoek, dat homo-jongeren vaker depressief zijn dan hetero-jongeren. Of dat een directe relatie hier specifiek mee heeft, is niet onderzocht, maar dat ligt natuurlijk voor de hand. Daarom krijgen alle Frieske squallen takalmier een veiligheidstest. Daarmee kunnen de squallen zien hoe veilig de leerlingen haar vielen om uit de kast te komen. Want dat stellen homo-leerlingen vaak nog een periode uit. We zijn natuurlijk wel een hele kleine school en ik weet niet hoeveel homo's er rondlopen. En ik kan me ook voorstellen dat het nog wel eng is, want ik zou het ook niet zomaar durven, maar ik denk wel dat ze zich veilig genoeg kunnen voelen hier. Om eerlijk te zijn denk ik wel dat iedereen er volle moeite mee zou hebben. Openlijk, stel je voor dat je 2 homo's op school zitten, die hier openlijk maar kosten in te toets zien. Ik denk dat we toch wel hele vreemde reacties krijgen en dan denk ik wel dat de acceptatie toch nog net zo vier is dat dat kan gebeuren.